de grootste schrik van een drenkeling op zee. Dat is de mensenhaai, die vult zijn maag het liefst met een windsurfer of twee. Dat is de mensenhaai, ik hoef geen slome goudvis die in een viskom zit. Oh je lede, oh la la. Liever zo'n beest dat stout is met een groot gebit. Vraag dit jaar voor mijn verjaardag een grote haai in een aquarium. Mijn moeder zei die eet te veel, daar dacht ik over na. Wie niet leuk is en niet aardig, voer ik mijn haai in zijn aquarium. Hij mag mee de hele zomer als ik naar Scheveningen ga. Een haai kost niks, hooguit eens per week een